is enorm veel tijd ingestoken. Zal ik aanbellen of... Er is geen aan zijn bel. Hallo! Goedemiddag. Goedemiddag. Is het Paarse Gevaarte, is dat van nog? Nee, dat is voor mij geweest. Ik ben de schoonzoon, maar dat is van... Ik ben de schoonvader. Schoonvader, ik moet net zeggen. Nee. Dan ben ik beneden naar schoonvader, als geen schoonvader. En komt dan nog deze kant op nou? Dat komt ja. Ah, kijk. Ah, Goedemiddag. Dat is een baas. En nou, wat gaan we met doen? Ik zeg net ook tegen de mensen toes. Ja. Nou ben ik hier al zuidelijk voorbij gekomen. Ja. Ik woon hier niet al te ver uit de buurt, maar dit heb ik nog nooit gezien. Nee? Nee. Staat hij wel drukker dan? Voor de tweede keer pas. Kijk. We zijn net terug van vakantie. Dus we hebben er vorige week gestaan. Voordat we gingen. Hebben we alles gepakt, de spulletjes erin gelaaien. En ja, nou weer alles schoon aan het maken en gaat eigenlijk weer terug naar de stalling. Hoe lang is hem al? 2000. Ja. Echt hoor? Zo lang is hij ook al van dicht. Nou, eerst was het van mijn schoonouders. En toen hebben we hem een paar jaar geleden hebben we hem overgekocht. Ging je er ook al zo mee op vakantie dan? We hebben er zelf ook aan. Precies dezelfde toevallig. Ja, alleen doos is dan leeg en groen en dit is ja, een andere kleur. Maar dus toen hij deze overnam, heb jij weer een andere aangeschaft? Nee, wij hadden er al aan. Voordat wij hem kenden. En onze dochters die waren, we hebben 3 dochters, die zijn altijd heel gek met dat wagen geweest. En toen leerde onze oudste dochter Jeroen kennen. En toen zijn die veuren al metgegaan en hij was er helemaal gek van. En toen hebben we eigenlijk voor de kinderen hebben we er eentje bijgekocht. Dat was deze, dat was in het begin blauw en in een vrij slechte staat. En daar hebben we met de hele familie hebben we dat helemaal opgemaakt. En toen zien hun er eigenlijk een beetje met het regen gegaan. Hij had rebu's gehad. Mijn dochter had zelfs een vrachtwagenrebu's hadden we nodig. Met mijn dochter het vrachtwagenrebu's ook nog gehaald. Dus jij hebt allebei het vrachtwagenrebuis? Ja. Ja, qua afmeting zou je het niet zeggen, maar qua gewicht... Dat weegt 4,5 ton. Alsjeblieft. Kijk, en toen een paar jaar geleden hebben we hem dan uiteindelijk overgenomen en nou is het gewoon een ding. Maar dit is een ex-brandweerwagen? Van de BB, van de bescherming bevolking. Och verrek. Daar is het van geweest. Toch niet heel uit Venlo? Ja, deze weet ik niet. Wij hebben daar in Griensveen dat ik gestationeerd gestaan. Oké. Maar deze dan, dat hebben we gekocht in Noord-Holland. Hoe heet dat dan? Veendam of zo? Nee, niet Veendam, maar ergens anders. In ieder geval in Noord-Holland en daar hebben we dat vanaf gehaald. Maar wat leuk dat je dit met de ganse familie... Ja, dat is echt waar. Helemaal de vloer, iedereen te schoeren en verven en... Wie was de jongste dan die mij helpt? De jongste, denk ik, dit de Lonneke is, hè? Ja, dat is 2004 al. Die was toen, ja, die was toen misschien ruim 10 jaar. Die had toen niet over gedaan, denk ik. Toen waren je niet eens 18. Nee, toen was ik... Toen de eerste paar keer die wagen mee hebben genomen voor de kinderen, hebben andere mensen hebben er nou een evenement gaan we regelmatig naartoe. Die hebben toen, andere mensen hebben er toen naartoe gereden. Ja, toen niet konden rijden. Maar toen had je natuurlijk zoiets van, ja, er zitten zoveel oren in om het ding te maken tot wat het nou is. Ja, dan moeten we er ook zelf in kunnen rijden. Dus dan gaan we maar het rijbewijs halen. Maar was die direct verkocht toen ze die van die schoonvader zoekt? Zo Nou van, ja, dat wil ik later ook. Ik heb altijd keer gesleuteld, zeg maar, aan auto's of aan spulletjes geknommeld. En ik ben eigenlijk begonnen met een oom van mij en met een Citroën, met een snoek op te maken. Dat is iets verderop in de straat. Dat is de eerste klus waar ik mij geholpen heb. Maar ik vond het wel leuk. Ja, toen ging ik dus met Loes op een gegeven moment. En Martin ging wat sleutelen aan de remmen en andere klusjes. En toen ben ik mij gaan helpen. Ja, en ik vind het sleutelen gewoon hartstikke leuk. En zo ben ik aangestoken met het Megaris-virus, zoals ze dat dan noemen. Dat Megaris-virus. Ja. Is dat zijn dat in kindjes? Ja, en einde ligt er nog in bed. Oh, dus dat is nog kleiner. Ja, maar En een die beetje zien- 7 wanneer je aan was voor de club. Maar de andere nog in bed liggen is net zo oud. De jongste 2 is een tweeling. Oh, kijk nou toch. En je ziet dus met z'n vieven, ziet je weg geweest? Ja. Waar naartoe? Heel veel weg, naar Bergijk. Nee, we zien met Fenna erbij wel verder weg geweest, naar Zuid-Frankrijk, naar de Côte d'Azur. En naar Italië hebben we een ganse rondrit gedaan.
Nee, Dan die best ik, Loes? Ja. De oudste? Ja. Ja, kijk. Nou hebben we het gezinnetje bijna compleet. Ja, bijna. Maar sorry, ik onderbroek. Ik vertel verder. Ja, dat maakt niks. Dus daar zijn we al verder mee geweest, naar Italië en naar Frankrijk. En we hebben een keer een rondrit gedaan in Engeland en Ierland. Alleen nou, ja, met die kleintjes erbij, dat is toch best wel aanpoten, hè. Ja, dan mag ze de ritjes wat korter. Nou, je weet zoiets van gewoon maar fijn dichtbij in Nederland. Het weer was goed afgelopen week. Dus zijn we naar Bergijk geweest. Dan hebben we door lekker een weekje gestaan. Wie heeft de kleurhoed gezocht? Ja, dat Het is van de dames, hè? Nou, ik moet heel eerlijk zeggen, Loes, ik vind het eigenlijk wel stoer. Wel, hè? Want, Valt wel op. nou ja, de nummer 1 en nummer 2 kleur zou je denk ik legergroen en rood zien. Hè, want ze Ja. zien ook duk voor brandweer. Misschien zal hij origineel ook wel rood zien geweest, of nee? Van de origineel is Gries, Ja. oké. Ja, dus zo zou ik verwachten groen inderdaad, maar van origine is hij gries. Even over de leuke details. Ja. Ja, heb je gezien, Rudy? Kijk, kraantje, zeepompje, maar het allerleukste is natuurlijk... Ja, wacht, ik haal even de vinger eruit. Kijk zo. Want we mogen geen reclame maken. Maar als ik nou de vinger weghaal en ik zeg erbij dat de mensen die dat monteren, die houden niet van beer. Nou ja, kijk, misschien is het merk niet gans als merk, maar de functionaliteit is het belangrijkste natuurlijk. Oké. Dit wordt ook gebroek. Ja, zeker. Zeker. Zitten er nog meer van die leuke foefjes aan? Oh, hebben we nog meer foefjes? Want ik zie dit bijvoorbeeld trouwens. Ja. Maar het is niet zo dat dit apparaat als de brandweer hier doet, hè? Nee, Dus maar- waarom... Ja, je riet toch, ja, tegenwoordig niet meer zo druk, maar in het verleden, enkele per jaar, was het er niet op ging. Maar toch niet met dit apparaat? Jawel. En dan ook over de Noordslijven? Nee, niet de Noordslaaf erbij. Dat is enkele per jaar is de Truck Grand Prix op de Nürburgring. Ja? En dat zien de truck races, dus daar is de verschillende truckmerken die dan tegen elkaar racen. En wij mogen er dan ook staan op het oldtimer gebeuren. Ah, oké. En daar hebben we zo'n paraderondje, meestal op zondagochtend. Stapvoets. Stapvoets. Oh, erop. oké. Ja, dat is hard. Ja, Nee? dat is, Ja, die we dat is gewoon... niet racen, gewoon Met of achter zonder elkaar. Kennen allebei. We hebben het soms met gedaan, soms zonder. Maar tegenwoordig, in het verleden ging ik er met Loes naartoe. Tegenwoordig is dat een beetje het mannenweekend geworden, dus dan gooi ik met de vrienden. Ja, dan maken ze dat rondje rieën, 's morgens, zondagsmorgens tussen om 8 uur gaan opstellen. Ja, dat is natuurlijk niet meer echt als ding. Dus dan blijft hij meestal stilstaan. Even kijken, waar kent ze erin? De energiekant. Oh, oh, kijk. Kijk, dat zijn vrouwen, hè, die denken verroerd. En wat vinden de kindjes ervan? Ja, Fenna, vind je het leuk om met de Megierens weg te gaan? Ja? Wel, hè? Ja? Nee, die twee kleinste, dat is natuurlijk niet even wennen, maar... En kan Fenna misschien ook aanwijzen waar ze doet slopen dan? Aline is bed al weg. Dat is al weg, hè? Is het bed al weg? Oh, want hoe doet je dat? Papa en mama die slopen op een bepaalde plek? Ja, we hebben een beetje moeten improviseren, want we... Ik slaap boven papa en mama mijn voeten. Ja. Echt hoor? Ik slaap boven. Ja. Op een soort hoogslaper. Boven papa en mama zijn voeten. Want Fenna is de grootste dan, hè? Ja. Ja, zo is Ja. het als, ja. En dan heeft zich nog twee kleine, wat zien het? Een jongske en een mechje. Ja. Van 1,5 bijna. Jongen en een meisje. Ja. Oké, kijk toch iets in. Dit klimt er zo in, hè? Maar het is echt om door een ringsje te halen, hè? Het is, Ja, er zien ook zien ook oren ingestoken, dat het toch wel enkele jaren geduurd voordat die kloor was. zo tet er boven, zo tet er origineel op. Ja, ja, Echt hoor? ja. De hanekam, wie noemen we het dan de De hanekam? hanenkam. Dit is ook erop. Ja. De zijkant is zeg maar dicht, hè? Dus die ramen die zijn de zijkant dus, Die zien nee? Die zien nee, die hebben we er zelf in gemaakt. Maar de huis aan de achterkant is het look zitten, het witte look. En door hadden ze vroeger aan de ingang, dus die schoven het look naar boven. Die kosten ze in de hanenkam kosten ze recht op stond, kosten ze lopen. En aan de zijkant, de links en rechts, hadden ze een schappen en daar lopen alle gereedschappen van de BB. Oh, die doet het Nee, niet? nou niet, hè? Nee, alleen als die aanstaat. Hij doet het wel! Fenna, doe nog één keertje.
Dat is het favoriete, Dat is uw de favoriete gadget van speeltje. Fenna. Ja, ja. En dan overal natuurlijk, Lot, is een van de woord je vanaf komt, hè? Uiteraard. Ja. Ja, duurt erbij. Wat ongelooflijk gaaf. Dat doet me een beetje denken aan die vroegere kermiswagens Ja. die ze hadden, hè? Die hadden dat toch ook van die... Ja, ja. Dus dat wagons waren dat. Ja. Ik hoef niet te vragen of je veel bekieks hebt, zo. Nee, dat is... In Bergijk op de camping komen ze dan allemaal wel even... ja. Ja. Als ze aankomt rijden op een camping, dan huren ze al van nee, wat komt er nou voor iets aan en dan... En komt wel kijken. Dat het vanzelf toe, Dat vanzelf toe, ja. dat ze nieuwsgierig zien van wat is er, dan waar komt het vanaf en...